Goeiedag beste kijkers en luisteraars van Culturo TV. Welkom bij een nieuwe aflevering van Nieuws van Vandaag. De datum van vandaag is vrijdag 24 april 2026. Mijn naam is Ayush Gurdial, uw verslaggever voor vandaag. Spanning te sneden bij Pan American Kampioenschap. Met nog 3 rondes te gaan is de strijd om de titel bij het Pan Amerikaans kampioenschap volledig open. Liefst 4 dames delen de koppositie met elk 9 punten, waardoor een zinderende ontknoping in zicht is. Koploper Ellen Silva leek lange tijd alles in de hand te hebben, maar speelde in de 6e ronde verrassend remise tegen de Dominicaanse meester internationaal Angel Rafael Mejia. De remise bracht de concurrentie opnieuw volledig in de race. Nias Salarbaks speelde remise tegen de Amerikaanse Yevgeny Sklarov, terwijl Arif Salarbaks optimaal profiteerde door te winnen van de Amerikaanse Claude Bouloute. Hierdoor sluiten zij samen met Silva en Sklarov aan bij de kopgroep met 9 punten. Op basis van weerstandspunten voert Silva voorlopig het klassement aan, gevolgd door Nias, Arif en Sklarov. Prestiani krijgt een schorsing van 6 wedstrijden voor homofoob gedrag. Benfica-aanvaller Gianluca Prestiani heeft van de UEFA een schorsing van 6 wedstrijden gekregen voor homofobe uitspraken tijdens de Champions League playoff wedstrijd tegen Real Madrid in februari. De wedstrijd in het Estadio de Luz in Lissabon werd 10 minuten stilgesteld nadat Vinicius Junior van Real Madrid Prestiani beschuldigde van racistische beledigingen. De 20-jarige Prestiani ontkende een racistische opmerking te hebben gemaakt en zei dat Vinicius hem verkeerd had verstaan. Real Madrid middenvelder Aurelien Tchouameni zei dat Prestiani hem had verteld dat hij wel degelijk een homofobe opmerking tegen de Braziliaanse aanvaller had gemaakt. De Argentijn Prestiani kreeg een schorsing van 2 wedstrijden nadat hij al een voorlopige schorsing van een wedstrijd heeft uitgezeten. De andere 3 schorsingen gelden voor een periode van 2 jaar. Turkije keert in 2027 terug op de F1-kalender. De Grand Prix van Turkije keert in 2027 na 6 jaar terug op de Formule 1-kalender. Het evenement zal tot ten minste 2031 plaatsvinden op het circuit van Istanbul Park. Op dit circuit behaalde Lewis Hamilton in 2020 zijn 7e wereldtitel, waarmee het record evenaarde. Turkije organiseerde van 2005 tot 2011 een Grand Prix, waarna het van de kalender verdween. Het circuit keerde echter terug voor 2 jaar in 2020-2021, toen de Formule 1 circuits nodig had om de kalender te vullen tijdens de COVID-19-pandemie. De toevoeging van Turkije betekent niet dat de F1-kalender wordt uitgebreid tot meer dan 24 races. Het evenement zal worden ingepland wanneer contracten voor andere races aflopen of zal volgens een roulatiesysteem worden georganiseerd. Man City neemt na Silva en Stones ook afscheid van speler met 136 goals voor de club. Manuel Akanji gaat definitief afscheid nemen van Manchester City. De Zwitser gaat voor 15 miljoen euro de overstap maken naar Inter, zo meldt Fabrizio Romano. Akanji speelde dit seizoen al op huurbasis voor de Italiaanse club. De verdediger maakte een uitstekende indruk en wordt nu dus definitief ingelijfd door Inter. Akanji speelde tot dusver nagenoeg alle wedstrijden. Hij kwam 31 competitiewedstrijden in actie, waarin hij 2 doelpunten wist te maken. De 79-voudig international van Zwitserland vertrekt na 136 officiële doels uit het Etihad Stadium. Met Manchester City won hij de Premier League 2 keer, de Champions League en de FA Cup. De 30-jarige Mandekker is niet de enige speler die Manchester City deze zomer verlaat. John Stones en Bernardo Silva hebben ook hun vertrek al aangekondigd. Medewerkers Grassalco vragen aandacht voor loon en veiligheid. De vakbond binnen staatsmijnbouwbedrijf Grassalco NV heeft donderdag 23 april 2026 een petitie overhandigd aan vicepresident Gregory Rusland. In het verzoekschrift vragen medewerkers aandacht voor verschillende knelpunten binnen het bedrijf. Het bondsbestuur noemt onder meer loonaanpassing, medische voorzieningen, veiligheid op de werkplek en het ontbreken van een capabele directeur als belangrijke aandachtspunten.
Volgens de bond willen medewerkers duidelijkheid over hun situatie en is daarom de hulp van de vicepresident ingeroepen. Rusland gaf tijdens het overleg aan dat hij de kwestie zal bespreken met minister van Natuurlijke Hulpbronnen David Abyamovo. Daarbij wordt gekeken welke oplossingen op korte termijn mogelijk zijn.